eentje. Ja, maakt al. Oh, Hi. goedemiddag, Hi. mevrouw. Ja. Kent je toevallig het programma Onderweg van L1? Ja? Je hebt een gedicht op de raam staan. Dat klopt. Dan denk ik bij mezelf, als ze dat doet, dan wil ze iets communiceren richting de rest van de wereld. Ja. Wat wilt je zeggen met dat gedicht? Ik kom er zo aan. Mag je even... Moet even het uitzetten. Als dat even gaat doen, dan... dicht niet doet zetten, hè? Ik geloof het wel. Gewoon doorgaan. Zoals de hond doet zetten. Ja, dat is zo de aan- en uitknip. Of de soep van vanavond. Nou, wat kent ze niet uitzetten, ja, recht. Ja, misschien is dat een bepaalde gebroeksaanwijzing. Nee, ik hou het aanstoel, schiet dat verkeerd. Dat is niet de bedoeling. Hè. De soep. Ja. Hi, ik ben Bas. Hi, Marjan Leurs, hi. Marion. Ja. Vertel. Ja, laten we even in het zonnetje gaan staan. Ja, want het is, zeker. want het is een heel mooi, heel recht toe, recht aan, recht voor de raap gedichtje. Ja. Over, ja. Nou, leg tegen de zoet. Wat wil ze ermee Ja. zeggen? Nou, ik wil er niks met zeggen, degene die het geschreven had. Hè. Want het is een project van zeg maar de bibliotheek. Hè. Misschien was even het kort erbij komen, dan zie je het hoor. Nou, ik heb het net gelezen. Oh. Kijk, ze zegt, kijk eens in een spiegel, lach zichzelf toe. Weil dat ze belangrijk was, doe dich dus ertoe. Ja, Nou ja, en dat is geschreven door Laura Teunissen. die kent ze persoonlijk? Nee, die ken ik niet persoonlijk, Oké. maar dat is zeg maar de bibliotheek houdt die actie. En dat kostte dus eigenlijk, ja, weesgedicht, dat kostte een gedicht adopteren. En kostte dus op de raam laten zetten. Nou, en ik vind het wel belangrijk dat we natuurlijk, ja, dan toch ook een stukje netwerk aan kunst en cultuur. En zeker, ik heb niet alleen voor de tekst heb ik gekozen, maar ik heb ook heel bewust een gedicht gekozen in het dialect, omdat ik dat ook belangrijk vind. Dat we daar bij stilstaan, dat we heel mooie dingen ook kunnen zeggen. In het dialect, en volgens mij, tenminste voor mij geldt, dialect is natuurlijk gewoon ben ik met opgegroeid, mijn moederstaal. Want het gaat om emotie of dingen die me bezighouden, is het toch allemaal voor mij het beste uit te drukken in het dialect. Ja? Ja. Dus ik vond dat gewoon, en qua tekst, want ja, dat is natuurlijk ook zo, ik bedoel, mogen ze ook van zichzelf houden. Nou, als ze niet van zichzelf Ja, kan houden, kan ze ook niet van Angerlu houden. Ja. Dus ik vond het eigenlijk in de eenvoud een heel mooi gedicht. En het was nog in het dialect, toen dacht ik, nou ja goed, dan wil ik dat gedicht adapteren. De bent zelf ook goed met Word. Ja, dat redelijk in ieder geval. Ja, de pro's heel makkelijk. Ja, dat heb ik niet zoveel moeite met, nee. Nee, de lieks met Nee. immers die wel nadenkt over dingen. Ja, Bewust in het leven. Ja, dat is zeker. Daarom zeg ik ook, vind ik een aantal dingen gewoon heel belangrijk. En ik zou eigenlijk wensen dat we met z'n allen bij een aantal dingen misschien eens meer stilstaan, zeker in deze tijd. Dan denk ik van ja, het is eigenlijk, soms kan het zo simpel zijn, we maken het vaak heel moeilijk. Ja. Terwijl de simpele dingen, die doen ertoe. Hè. Gewoon even een goede dag of even een beetje aandacht voor de buurvrouw wanneer ze krank is of dat soort dingen. Dan denk ik van ja, dat raakt voor een beetje kwijt. En het lijkt alsof het alleen maar gaat over oorlog en over ruzie met elkaar. En dan denk ik nou, ik probeer in ieder geval het mijn manier en ik probeer het. Hè. Ik bedoel, gewoon ook het enige regelmaat in de fout, maar ik probeer er wel vanuit mijn houding en gedrag aan de aanbied te dragen. Ja. Ja. Ik praat nooit zo geer over fouten. Ik noem dat altijd leverliermomenten. Ja, goed, dat klopt. Heb ze goed gecorrigeerd. Nou, nee, ik weet het niet om dich te willen corrigeren, maar Nee, maar dat is klopt. Dan hebben ze het ook vanuit een positieve insteek, dat klopt. dan werd ze van, ja precies, Ja, dan werd ja. ze van, de volgende Ja. keer gewoon dat anders doen. Ja, ja. Dus dat heb ik ervan geleerd. Ja. Moet ik dich vragen wat die lievelingskleur is? Nou, ik heb heel vaak zwart. Van top tot teen? Van kop tot teen. Ja. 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 Heet dat een bepaalde reden? Nou, vind het altijd zich gepast voor heel veel gelegenheden. Ja. Het kleed af is voor mij ook een meevaller. Ik bedoel, ja, ik zeg maar soms wil u een gaat bloemiger aan. Nou,
En ik maak hem wat grapje, die bloem die we hebben meegegaan, het veldboeket, dus laten we dat maar niet doen. Dan moet ik wel denken, als ik veldboeket is, moet ik altijd Dragon tegen Maar hij denkt, ja. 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 De heeft dit gedicht uitgekozen. Wie groot was de keuze? Ja, dat waren er, ik denk wel een stuk of 20, 25, ik weet niet precies. Maar ja, goed, je moest natuurlijk ook kijken, het moet ook op de route tot zijn recht komen. Hè. Kijk, Ja. je kan het wel gaan pakken hoe de hele route, maar ja, en nogmaals, ik ben aangeslagen op de tekst en ik heb gezocht wat ik zag op dialect. Ik denk, ja. Want ik zeg van, ik ben echt met het dialect opgevoed, opgegroeid. Opgegroeid. Uit wat voor gezin komstig? Uit een groot gezin met 7 kinderen. Papa was mijnwerker uit partij Wettem, dus wat zuidelijker. Ja. En ja, waar kan ik gewoon plat heen. En ik vind dat ook mooi. Ik vind het ook mooi om gewoon te huren. Hè, hoe dat elk dialect toch van zijn eigen woord, dat zijn eigen intonatie heb ik hier ook. Gebruik je soms woorden en zeggen ze, wat is dat? Maar dat heb ik omgedreven ook. En ik bedoel, hier rollen ze met de aarde, dat kan ik niet. Nee. Dat kan ik ook nooit leren, maar dat wil ik ook niet leren. Want dat ben ik niet en dat hoef ik niet. Dus dat, en het maakt me gewoon niet uit. Ik ben, ze mogen best aan mijn zachte huren dat ik uit het zuur kom. Het de liefde dich in Wermend gebracht? Nee, het werk. Het werk? Ja. Oké. Hoef geen namen te nemen, maar wat duidt ze voor werk? Ik ben burgemeester in Stein. Eigenlijk had ik dan nog moeten zeggen van natuurlijk. We hebben in dit programma een sleepseverbod, hè. Dus ja, dat is echt waar. Maar ik heb gelukkig geen sleepsem. Gaan hoogwaardigheidsbekleders en zo. Komt dat nou even goed uit? Dat is geen sleeps is. Maar eigenlijk zou ik me nou moeten schamen dat ik niet weet wist ik Ja, wist. eigenlijk wel, maar goed. Ja, ik weet het volgens mij wel. Ja. Dat heb ik ooit eens voor de camera gehad. Ja, dat zou best kunnen. Hij Ja, is en een- ik- hij is een beetje een subtiele hint. Ik wou Ja, maar ja, en ik doe niet de deur open en zeg ik met de burgemeester van Stein. Hè? Nee. Kijk, hij zit kan zien, er staat de naam. En, ja, maar goed, hoe zit die zaken? Maar ik vind het ook niet zo Maar erg. ik ben gewoon eerlijk. Ja. Want we pretenderen altijd een eerlijk en oprecht programma te maken. En ik zeg nou in alle oprechtheid, ik had ook niet herkend. Ik ben een Noord-Limburger. Oh, dat mag Maar ook niet ik doen. had dit als ja, dan- mediapersoon gewoon moeten weten. Nou, hoe niet alles te weten. Maar ja, goed. Vult je ook nog getrooien? Nee, absoluut niet. Oké. Nee. Ik vind het fijn dat er nog luizen en die mij niet kennen. Ja, dat heb ik ook wel. Nee, Dat denk ik ook wel. dus eens, dat is denk ik helemaal niet Ja. erg. Nee, maar dat gaat er dan niet. Hè. Want het ging niet om de burgemeester, het ging om het gedicht en over En over het dialect. het ging over het Ja. gedicht, het ging over Dialect. Mag Ja. ik dik zeggen? Jazeker. Ja? Ja. Als persoon. We hadden het over het werk dat ook hij heeft gebracht. Ja. Want een burgemeester wordt geacht om, In de gemeente te wonen. ja, net Ja. zoals de gouverneur, uiteindelijk net een sprongetje over de Grens om provinciegrens in moeten Limburg maken. te moeten wonen. Ja. Is dat niet lastig? Ja, dat is zeker lastig, maar dat werd ze aan de voorkant hebben. Ik bedoel, dat is inderdaad aan uiteindelijk die keuze maken. Maar daarom heb ik wel ook gekeken op het moment dat ik natuurlijk dacht, ik ga solliciteren voor burgemeester. Ja. Naar de profielchats en dan kijk ze naar de inhoud. Maar ik heb ook gekeken, hoe kom ik dan te wonen? Ja. Want het eerlijke verhaal is ook dat ik niet overal zou willen wonen. Ja. En dat vind ik wel belangrijk. Er moest wel in verbinding kunnen komen met de lui. Ik moet me wel hier op mijn gemak voelen, hierheen voelen. Want als ze zich niet heen voelt, ja, dan vind ik het een moeilijk verhaal weer. En gelukkig, vanaf dag 1 Ja? ben ik hier gewoon goed geland. Super. Wanneer was dag 1? Dat was in 2013, dus ik ben nu aan het 11e jaar van mijn ambtstermijn Ja. bezig. Ja. Dus ik heb daar al een hele periode op zitten en de tweede ook al wel bijna. Oké, maar je ziet het nog niet muug. Nee. Kijk, en je hebt ook niet het gevoel dat de lui ook muug zien. Ja, vooral de lui zelf. Ja. Burgermoeder Leurs. Het was ik vond het leuk om Ja, ik ook. te mogen ontmoeten. Ja. En nou, wellicht dan op een ander moment. En dan heb je misschien wel de kettingen. Laatste De vraag ketting nog. is het trouwens niet, dat is de Amsketen. Daar moet ik wel even op reageren. Oh, Want een ketting, een Amsketen, moest ik Amsketen, zeggen. dat moet ik zeggen. Oké. Nou, dat, Maar een Amsketen is toch ook een ketting? nee, dat is een keten is geen ketting. Oh, Maar goed,
Daar heb ik misschien nog wel een andere keer over. Oké. Goh, ik ga niet wel echt van de ene oetglijder naar de andere oetglijder. Zenden we allemaal gewoon uit weer. Allerlaatste vraag. Het is een vrijdag, Ja. nog redelijk vroeg op de middag. Ja. Wat doet de burgermoeder toes? Ik word nu net soep aan het maken. Want ik ben net binnen. Ja, ook de burgermoeder Maar- moet eten en ook de burgermoeder. Maar heb ik al weekend? Nee, Oh. nee, want we hebben natuurlijk ook zaken. Morgen hebben we de lampjesoptocht, dus bijvoorbeeld. Bij ons gaat het gewoon in het weekend durch. Dus, Ja, dat weet ik. ja, maar dat weet ik. nu gewoon zorgen dat we ordentelijke sop krijgen. Oké, Ja, wat voor soep? van vleessop. En de dokter zit aan mama soep. Mama soep. Zo wie de zondagse sop vroeger wordt. Zo. Mama soep. Ja.